Goedenavond, u kijkt naar Omroep Zeeland. Welkom. Het Zeeuwse nieuws van vandaag, zondag 26 juni. Als je hem zo houdt, zie je dat hij een beetje een boogje heeft. Dat boogje, dat hou je altijd naar je toe. Een lesje schoolzwemmen noemen ze dit. Alleen dan in open water. Goes is de enige plek in Nederland waar leerlingen dit krijgen. En groep 7 en 8 van basisschool de Zuidwesthoek is aan de beurt. Ze leren om te gaan met een sub, een kano of bouwen een vlot. Ging dat een beetje soepeltjes? Ja, het touwen knopen was wel ingewikkeld. Ja, Zeeland is natuurlijk een provincie waar heel veel water is. En helaas gaan de getallen ook achteruit, zowel qua zwemvaardigheid van de kinderen als met de ongevallen die daarmee gemoeid gaan. Sommige kinderen hebben nog nooit in het open water gezwommen, is de eerste kennismaking. Dus eigenlijk alle aspecten die daarbij komen proberen we op deze manier aan te bieden. Kan ik er zo heel makkelijk zo in gaan zitten. De leerlingen van sportopleiding SIOS geven de lessen. En buiten dat het leerzaam moet zijn, is het plezier natuurlijk erg belangrijk. Ja, vooral omdat we allemaal tegen elkaar aanbotsen. Het leer je nog wel, want het is wel een les. Ja, beter zwemmen denk ik. Meer met stromingen. Ja, stel je zit een keer met vrienden op een meer of zo en je valt erin, dan weet je wat je moet doen. Wat moet je dan doen? Kalm blijven en dan gewoon zoeken naar land. Het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers en zaalvoetbalclub Groene Ster Vlissingen organiseerden vandaag een voetbaltoernooi voor de bewoners van de noodopvang bij de marinekazerne in Vlissingen. Zo'n 70 bewoners voetbalden mee. Deze mooi weer, mooie mensen, vriendelijk mensen, mooi spel, voetbal. Het is heel belangrijk dat mensen een doel krijgen in de dag. Dus ze hebben nu iets om naar uit te kijken. Ze leren elkaar meer kennen. Ze hebben beweging, een beetje zingeving in de dag voor hunzelf. En daar waren de bewoners van de opvang blij mee. In de opvang verblijven zo'n 400 mensen en dat was te zien. Want niet alleen op het voetbalveld was het druk, maar ook langs de lijn. It's a nice day for playing football and it's nice to do that COA for us. And thank you for Team COA for that. In de toekomst wil het COA vaker sportevenementen organiseren voor de bewoners van de noodopvanglocatie. Hallo beste dames en heren. Mijn naam is Patrick Zondervan, uw gastheer en welkom op het 100 jaar bestaan van VV Ierseke. 100 jaar, maar eigenlijk bestaan natuurlijk bijna 101 jaar. Waarom nu pas het feest? Ja, 100 plus 1. Net als vele andere festiviteiten in de landen mochten we vorig jaar natuurlijk niet feesten. Konden we niet feesten, heel erg jammer. En hebben we vorig jaar de beslissing genomen om het een jaartje door te schuiven. En dat is tot op heden eigenlijk goed uitgepakt. Die uniekheid van Ierseke, wat maakt het dan anders dan andere Zeeuwse verenigingen? Ja, toch meer een vechtersmentaliteit. Ja, ze gaan ervoor. Ja. Vol aan Iersepor. Vol aan Iersepor, ik wou het net zeggen. Het hoogtepunt van het jubileumfeest was het bezoek van Oud Feyenoord dat tegen een mix van leden uit alle senioren-elftallen van Ierseke speelde. De Rotterdammers kregen het in het veld niet cadeau en de schade bleef dan ook beperkt. 0-4 eindstand. Hoe was het om tegen Feyenoord te spelen? Hartstikke leuk, super genoten. Was dit de kroon op het jubileumfeest? Ik denk het wel, ja. En een mooie afsluiting zo voor onze ex-speler nu, voor Bram. En iedereen een leuke dag en ik hoop publiek ook en ik hoop jullie ook. En ja, heerlijk. En nou hebben we een mooi vooruitzicht, want nou hebben we lekker een peentje en een feestje vieren. Dinja van Lieren uit Capelle en Tamar Zwijstra uit Schoren hebben met het Nederlands dressuurteam het CHIO in Rotterdam op hun naam geschreven. Van Lieren had een groot aandeel in de winst door de Grand Prix Special te winnen. Ze behaalde met Hermes een score van bijna 78%, wat meteen een persoonlijk record voor haar betekende. Zwijstra reed met Igwijs naar de derde plek bij de Kuur op Muziek en ook zij deed het met een persoonlijk record. De derde plaats van Zwijstra was genoeg om de koppositie in het klassement te behouden en de Nations Cup op het CHIO in Rotterdam te winnen. Mooie plaatjes op de Oosterschelde bij Zierikzee. Daar waren vandaag de laatste zeilwedstrijden van het Delta Weekend. Zeilboten uit binnen- en buitenland deden mee aan deze 50ste editie.
Het zijn met name kajuitboten, maar daar heb je ook heel veel verschillende maten in. Kleine sportboten die hier op de Oosterschelde kunnen varen, tot grote jachten. Scherpe jachten zoals wij dat noemen, van rond de 12 meter zelfs. Dus, dat is een heel grote variatie aan wedstrijden. Vandaag was er maar weinig wind, maar dat maakt het volgens de organisatie extra spannend. Dan zie je dat de zeilers daar die het beste mee kunnen trimmen, de zeilen goed precies vol kunnen houden met wind, dat die toch daar het beste in presteren. De zeilers hadden het zichtbaar naar hun zin. Wel jammer dat je ze niet vanaf de wal in Zierikzee kunt bekijken. De organisatie wil daar in de toekomst iets aan veranderen. Je kunt denken aan toch met kleine bootjes misschien in de haven of subs of andere leuke rondvaart naar buiten toe waar bezoekers kunnen opstappen om toch het zeilgebeuren ook bij de mensen te brengen. Er deden in totaal 60 boten mee aan de jubileumeditie van het Delta Weekend. Met name vanochtend waren er af en toe bewolkte momenten, maar er waren vooral in de kustzones veel en brede opklaringen bij 21 à 22 graden. Er was steeds ook hoge bewolking, want het front van gisteravond lag nog boven het oosten van het land met regen, maar bij ons was het vrijwel overal droog. Vannacht verandert er in de opzet niet veel, het meest heldere weer is in het westen te vinden, de meeste wolkenvelden zijn landinwaarts. En morgen is het gemiddeld hetzelfde weerbeeld als vandaag, overal zijn wel zonnige perioden. Mogelijk komt er later een bui van zee richting Walcheren of Schouwen-Duiveland. Maximum temperatuur opnieuw 21 à 22 graden en ook weer windkracht 2 tot 3. Aan zee windkracht 4 uit zuid tot zuidwest meestal. Na morgen draait de wind naar zuid tot zuidoost. Het wordt dinsdag en woensdag vrij zonnig tot zonnig, met maxima dinsdag rond 23 graden en woensdag rond 25 graden. Daarna is er op donderdag kans op een bui en eind van de week gaat de temperatuur per dag weer iets omlaag. En tot zover. Straks dus nog onder meer Regionet en Trots op Zeeland. Ik zou zeggen, geniet nog even van het laatste stukje weekend. En heel graag tot morgen.